Visken zonder vergunning mij eens net omdat de visserij mogelijk skeer opsmiet onder beschermde natuur onder wetter op het waard. We willen dat er een goede vergunning komt, een goede natuurvergunning voor het vissen in de Waddenzee en andere beschermde natuurgebieden. En daar begint het natuurlijk bij wat de natuur wel of niet aan kan. En we zien steeds meer bewijs komen dat de garnalenvisserij zoals die nu wordt uitgeoefend, dus zo intensief als dat die nu is, ervoor zorgt dat natuur eigenlijk in kwaliteit achteruit gaat en er zeker geen ruimte is voor herstel. Dus wij roepen LNV op om de vergunningvoorwaarden zo te scheppen dat die past bij een natuurgebied waar de natuur op één staat. Al met al smiet dit een soort onwissigers op voor de garnalenviskers. En krijgt op het moment dat ze zwier investeren moeten in skinnere motoren. Hoe zeker is het nu dat er een vergunning komt? Voordat ik weer €70.000 ga investeren, bijvoorbeeld. De bedragen lopen een beetje uiteen. Hoe zeker is het dat als ik dat geld investeer, dat ik dan wel kan blijven vissen in de Natura 2000 gebieden? Als ik dat doe en ik ga vissen, hoe zeker is het dan dat die vergunning stand houdt ook? Want ook de natuurorganisaties zullen proberen die vergunning onderuit te halen. Als de fiskers net visje kennen toch dat de vergunnings net goed regelen binnen, had dat ik gevolgen voor de viskoorslag en de haven hier in Lauwerzeeg. Dan heeft dat zeker gevolgen voor ons als visafslag Lauwersoog. Ja, een groot deel van onze omzet, zo'n 80-90%, komt voort uit het zeven van garnalen. Dus de aanvoer van Hollandse garnalen. Als die er niet meer komen of nog maar heel veel minder, dan wordt het natuurlijk wel een zaak van heeft het nog wel zin om de visafslag open te houden en de mensen in dienst te houden.